Yo mensen, ik ben Maciek en vandaag gaan we FIFA 17 Ultimate Team. Ja. En ik ben niet zo heel rijk, maar dat boeit me niet, ik was rijk. Ik had 30k. Ah, niet zo heel rijk. Oh, 1 jaar is goed gezegd. Goed. Niet zo rijk. Ja, hoe kunnen we dat nou zetten? Ik kan er wel mee beginnen. Oké, dit is dan maar even mijn team. Dit erin. Congolo, lekker makkelijk teampje. Lekker mooi. Congolo, Bruma, Dijks, Soet, Kasdor, Prupper, Klaasin, Stroomman, Van Holzinkel. Ja, dat had eigenlijk Elia, Promes. Ja, en ik heb alleen maar leegspelers erin staan en Van Ginkel, dus kunnen we beginnen. En Koeman, onze trainer. Ja. En gaan we nu naar de tegenstander zoeken. Ja, ik ben voor Vitesse, sorry. Al mijn vrienden die zijn... Of voor Twente of voor Ajax of zo. Ajax, ja. Wat ik hier doe nou? Ja, lekker. Pichon. Maar het is een heel goed team. Ja. Moet zijn. Dames en heren, we gaan zo aflopen. Jullie zitten naast me. Kam. Ja, en jij bent even de Napel. Voor mij zijn dat helemaal niet zo hele goede valkjes. Het thuisspelende team gaat in deze opstelling van start. Ik tel 3 aanvallers in de opstelling. Hoe verwacht jij dat dit gaat uitpakken? Nou, het zal er een beetje aan liggen. Gast, 3 middenvelders, het middenveld kunnen domineren even. Als dat het geval zal zijn, dan geef ik ze zeker een kans. Samen. Ik doe nog wel eens een beetje acties. Kijk dan. Ja, dat doe ik bijvoorbeeld nog, maar... Klaassen. Klaassen is helemaal niet sterk. Alles over de lijn ingooien. Nee. Kom zin lopen, hup. Nou, hup. Dat kan gevaarlijk worden. Gaat hij schieten? De aanval leek gevaarlijk, maar ze zijn de bal alweer kwijt. Ze storen goed. Door die pressing hebben ze het balbezit overgenomen. Einde balbezit. Ze zijn de bal kwijt aan de tegenstander. Dat moet de voorsprong zijn. Over de achterlijn, hoekschop. Ruppetje. Goed geplaatst. Nee, die voorzet is niet goed. Wordt onderschept die bal. Prupper. De scheidsrechter fluit voor een overtreding en zo komt de wedstrijd natuurlijk niet op gang. Kut. Hij heeft geel te pakken en dat terwijl de wedstrijd nog jong is. Kom op. Matthijs heb je wel. Wie weet levert hij de kans op. De scheidsrechter geeft een vrije trap zo vroeg al in de wedstrijd. Nee, Jeffrey. De scheidsrechter moet wel rood trekken. Dat was een duidelijke scoringskans. Nee. Ja, de scheidsrechter wat meer. Oh, ja, we zullen doorbroek spelen. Maar hier is niet zo aan te merken. Nicolas kijkt. De bal gaat net naast. Oké, ik heb nog wel een goede verdediger, maar dat is een Spaans volgens mij. Of dat is een leespeler. Hij is hem kwijt, de bal rolt vrolijk verder. Oh, dit kan een kans worden. Ja, mooi. En nu uithalen. Zo, Tevez. Lopen. Kijk, daar raak je als keeper zeker niet van onder de indruk. Zoet. Oh, dat moest ik even doen. Balbezit voor de andere ploeg nu. Kijk of het dat oplevert. Oh, dat moest ik echt doen. Tevez.
Wat kunnen we vandaag van hem verwachten, Jury? Deze jongen geeft altijd alles. Aanvallend, maar ook verdedigend, zodat de tegenpartij moeilijk kan op... Geeft hij dan een penalty? De scheidsrechter wijst naar de stip. En rood? Nee, dan... De scheidsrechter geeft een penalty en een gele kaart. Ricky Kastel, Ricky Kastel. Deze ga ik houden, jongens. De doelman had de penalty tegen. Goed gedaan, maar matig ingeschoten trouwens. Ja, de kill. Ik wist gewoon dat hij midden ging schieten. Dus... Tevens? Als... Hij had hem te pakken, maar als ik tegenstander met Tevens, hou ik hem altijd. Gaat hij het nu doen? Tevens! Kon de bal niet naar beneden koppen. Nou, hij verbaast me niks. Hij strekt zich ook helemaal uit, maar kon hem toch alleen maar schampen. Klaassen. Kijk, nu speel ik diep. Maakt zich wel. Hij is snel, toch? Nee. Dat is. Dat is wel prooi. Ze zeggen dat hij ook snel is, man. Die pakt die bal op. Prupper. Klaassen. Gieten. Hoppa. 1-0. Klaassen. Ongelooflijk, ze hebben de lekker goaltje met een speler minder. Heerlijk. Ja, lekker goaltje. Het ervoor gaat, hè. Het is gewoon verdiend. Rennen. Hij komt nu op een afstand dat hij kan gaan schieten. Laten we eens kijken wat hij gaat altijd, doen. Hè? Dat moet een gelijkmaker zijn. Ja. Icardi. Oh, heb ik altijd. Hij scoort. En dan gaat ja, hij, dan gaat hij steeds meer scoren. Eerst zelf scoren en dan meteen een tegendoelpunt op de oren krijgen. Duidelijk een gebrek aan concentratie. Ik verwacht een moeizame wedstrijd zonder al te veel kansen. Maar ze hebben hun tegenstander vooralsnog behoorlijk in de tang. Ja, ze hebben een hoop kansen weten te creëren. En daar plukken ze nu de vruchten van. Dat zullen de statistieken zo wel bevestigen. Ja. Hier, Ruppert. Fuck man. Promes. Jansen. Ja, Jansen is niet snel. Aanval, maar de bal is nog net niet bij hem. Tevez. Hij neemt de bal mee richting het doel. Gaat hij voor eigen succes? Terug naar de doel. Ja, ik doe altijd naar de keeper. Ik doe lekker ver weg schieten. Dan kan ik allemaal koppen. Prupper. Promes. Goeie tackle, maar de bal gaat over de zijlijn. Gooitje, lekker gooitje, lekker gooitje, lekkere actie, lekkere actie. En dan maakt hij een lekker vieze overtreding. We krijgen een vrije trap op een gevaarlijke plek. Hoeveel? Dat had ik ook. Gele kaart. Ik krijg geen rol met die Otamendi. Dat vind ik echt gedrag. Dat vind ik pushy gedrag. Karai. Karai, je gaat er. Wie pakt die bal op? Veel schoon aan. Lekker die het hoofd doen. Karai. De bal lekker naar voren weg. Ja, hij komt zo veel beter vind de ik. Gaat hij uit? Ik heb ook een slechte team. Right? Eigen kans team geest. Verdediging is niet goed. Klaassen. Jansen. Ah, fuck. Verdediging steekt er een stokje voor. Kamil Krasicki. Hoe komt hij uit? Nou, hij gaat schieten of probeert hij toch nog dichterbij te komen? Dat moet de voorsprong zijn. Ah. Verdediging blokt. Loopt in. Klaassen. Hij had hem te pakken, maar is hem ook alweer kwijt. Het was op zich wel een goede tackle. Beetje pech dat hij de bal niet kon vasthouden. Tevez. Dit zal wel eens een kans kunnen worden. Nee. En die actie wordt beloond met balbezit. De scheidsrechter geeft aan dat er 3 minuten bij komen. Kamil Krasicki. Moet hij nu niet scoren. Hij zet de bal voor. Nu schieten. Dan moet hij nu scoren. Ja, dat dacht ik al. Corner. En dan kan het spoken voor het doel, hoor. Jansen. Lekker. De eerste helft. Zou ik iets op mijn 10 jaar?
het zo doen. Want hij speelt heel vaak die kant, hè. Of zou ik een nog betere verdediger neerzetten, ja. Ik heb geen verdediger. Ja, Carvajal. Die staat helemaal aan de andere kant. Ja. Ik moet wel voor. Ja. Ik doe het. De scheidsrechter kijkt of alles goed is. Dat weet ik. Voor het begin van de tweede helft. Dat hij heel slechte wissels heeft. En een hele goede team. Wat krijg je dan? Daar hoeft hij niet veel voor te doen. Slordig gespeeld. Mogelijk een goede kans hier. De tackle was goed, maar levert geen balbezit op helaas. Vieze tackle. Goede koude kans nu. Geen penalty. Over de zijlijn, maar de bal is nog aangeraakt. Wat doe ik? En die bal gaat achter, het is een hoekschop. Oh. Keeper komt zijn doel wel uit, raakt de bal ook, maar kan hem niet klem vast hebben. Promes maakt zich wellicht al op voor een schot. Stuit op de verdediging. Promes! Nee, die bal gaat er niet in. En de ploegen blijven voorlopig nog op gelijke hoogte. Wat een gevoel bij die aanname. Die bij hem uit. Icardi. Wie weet levert dit een kans op. Kom dan. Nou, hij laat zijn man lopen daar. En die voorzet is voor de verdediger. Ah, kom op. Hij is tegen de goal. Maakt hij het af? Ai, daar had meer in gezeten, maar hij bereikt zijn doel niet. Oh. Ja, goede lekker. Aanval, maar de bal is nog net niet bij hem. Jansen. Promes. Ja, hij gaat richting doel van de tegenstander. Eens kijken wat hij nu gaat bedenken. Ah, poesje. Goed verdedigd. Is hij nog een beslist? Serieus? Hoeveel mensen kopen even Banega? Icardi. Oh, wat heb ik daar Lucky? Die had ik anders wel afgemaakt. Klaassen. De tackle was goed, maar levert geen balbezit op helaas. Daar is het balbezit. En nu? Hij komt nu op een afstand dat hij kan gaan kan schieten. Laten we eens kijken wat hij gaat doen. Ze hebben geen haast, de bal gaat rustig rond. Geel, dat veel doe ik daar, altijd. Maar deze aanval wordt afgeslagen. Maar ik moet even winnen. Tevens. Dat vind ik nog echt een poosje, en dus een vrije trap op een mooie plek voor een specialist. Dat is echt vies. Poosje. Zou ik schieten? Nee. Ik kan ook naar Klaassen hier, hoor. Maar ik schiet maar gewoon. Ik zie veel teleurgestelde gezichten in het uitvak. De supporters zitten zich te verbijten. Want de thuisploeg neemt veel tijd voor de spelervattingen. Ja, voor de thuisploeg telt alleen het resultaat. Ik denk dat de onvrede van de bezoekers ook gericht is tegen de prestaties van hun ploeg, want die kunnen helemaal geen vuist maken. Tevez. Kom op dan. Gaat hij voor een schot? Wordt dit een doelpunt? Is een doelpuntje hoor. Icardi. Ze hebben de voorsprong te pakken. Hij heeft toch een beter team, hè? Ja. 92. Wat deed die? 10 G's en noem ik nog iets. Nou, 81. Geen idee, maar maakt het zo erg makkelijk. Ik kan niet mogen. Ik kan niet. Oh, het assistjes, hè? Dat hij die goal. Promes. Nou, hij gaat schieten. Of probeer dat even op te komen. Dat fucking lullig. Nou, ik had toch meer verwacht. Dan kijk, maar wat er niet meer. Dan wordt er niet meer helemaal. Gaat hij beter voetballen? Dat had ik net ze ook. Wachten geduldig hun goal ga ik beter voetballen. Dan krijg ik nou weer. Slechte voorzet, zeg. Makkelijk. Gast! En het is weer. Wat doet hij? Ik doe fucking.
maakt het aanvallen zo wel erg, man. Wat? Ik deed helemaal niks. Waarom hij dat nou deed? De doel is helemaal leeg. Wat doet hij nou? Ja, hij komt hij kan nog wel scoren. Gaat hij uithalen? Dat vind ik echt. Als je in de aanval bent, jongen. Pas ik me onder hem. Van Boswinkel. Goeie ingreep van de keeper. Over de achterlijn, dat wordt een hoekschop. Niemand van mijn team is goal, behalve Thijs. Icardi. Ik moet goed op letten. Ik dacht nog spelen als ik nu een slide maak. Ja, kijk, daar heb ik, dat is nou weer zo. De verdediging werkt niet mee. Tom, dat hij dat nog weer doet. Oh, dit kan een kans worden. Oh, Kiel, ga er niet voor staan, Kogolo. Kogolo, ik de hele aanval verpest. Hele aanval. Ik doe zo lekker. Ja, Klaas kan niet door. Er zijn nog 8 minuten reguliere speeltijd over. Dit was een doelpunt geweest hoor, maar de scheidsrechter fluit altijd buiten spel. Oh. Dat ziet er kansrijk uit. Gaat hij voor een schot? Als je zegt 20 minuten te gaan, moet je poesje die gast gaan spelen, want ik heb net 3 goals kunnen maken. Dan gaat hij een beetje sliding zitten. Die verdediger op. Die sliding zitten doen. Die bal ja, wordt ik zo poesje. Klaassen. Nou, dat kan gevaarlijk worden. Gaat hij schieten? Ja, Klaassen. Op zich was die ingreep goed, maar hij heeft pech en is de bal alweer kwijt. Hij wil ook ingooien. Alleen kom maar hier. Gaat dit hem worden? Ja, dat wordt hem, man. Hij is er door. Icardi. Dat is een hoekschop. Vier keeper heb ik eigenlijk. Maurice. Er is nog maar 1 minuut speeltijd over. Ik zie het dijkschop, dan word ik weg. Maar nee, ik weet niet. Maar ja, Dijk raakt hem echt gewoon vies uit aan. Hè? Hij komt nu op een afstand dat hij kan gaan schieten. Ja, ja. Wat een doelpunt. Die gast die speelt pushy. Ze op papier gunstige situatie hier. Uitstekend met een geweldige rol hoor. Echt, hij speelt zo pushy. Dat wil je echt niet weten. Het lijkt makkelijk hoor, maar dat is het echt niet. Wat zou er dan met die doelman aan de hand zijn? Hij houdt geen bal tegen. En op deze manier... Oh, hij wordt vies uitgedold. Ja, hij wordt vies uitgedold. Kijk, als je dat krijgt... Dat is wel echt bij even breken. Ik pak de bal weer af. Nou, hoeveel geld krijg ik? Lekker veel. Ja, ik heb muntenbollen aan staan, dus. Oké. Ik hoop dat jullie de video leuk vonden. En 10 likes zal deze video mooi zijn. 10 likes. En dan, ja, het zou echt mooi zijn. En zoals we altijd zeggen, AU.